Het altijd mooie en rustige Woudrichem is zichzelf niet meer. Want doordat de Merwedebrug is afgesloten voor vrachtwagens, scheuren zij nu hier door de smalle wegen. De inwoners, die zijn ten einde raad. Er zijn scheurtjes aangetroffen in de brug. Wat zijn daar nu de gevolgen van? Ja, dat is dramatisch. Wij wonen op een eiland, het Lampveus Altena. En dat wordt nu overspoeld met vrachtverkeer. De Merwedebrug is afgesloten. Ja, belachelijk zo dat Rijkswaterstaat gehandeld heeft, toch? Er is allemaal heel gauw iets moeten gaan doen, want dat gaat niet goed zo, denk ik. Ziet u het snel goedkomen? Nee. U moet blij zijn met de scheurtjes in de brug. Ja, daar zijn we een soort van blij mee. Ja. Het verkeer neemt toe daardoor bij ons op de pont. Hoeveel drukker is het nu als normaal? Nou ja, qua vrachtwagens kan ik wel zeggen dat het 100% drukker is. Wat is de overlast dan als de vrachtwagens hier rijden? Natuurlijk. En dan staat het huisje te schudden. Die grote gevallen allemaal, de stadje hier, dat is toch voor die mensen toch niet prettig. Het gevaar is natuurlijk dat ze hier van alles kapot rijden. Het gevaar voor kinderen die nu op de fiets naar school gaan. En dat ze dat niet kunnen regelen, kan ik niet begrijpen. Het is niet goed geregeld met die brug. Nou, dat lijkt mij niet, hè. Hij komt dan van niet uit Litouwen tegen, uit Rusland tegen, uit Polen. Kan iedereen Russisch? Om te zeggen waar ze heen moeten. Want er staat geen bord, hè. Een Roemeen, dus een Pool, een Spanjaard, volgens mij een Roemeen weer. Dat zijn allemaal auto's die hier normaal niet komen. Ook een Nederlander, meneer? Dit is een auto die hier thuis hoort. Kunnen ze zich voorstellen dat de inwoners van omliggende dorpjes niet zo blij zijn? Ja, dat kan ik me voorstellen, ja. Ik ben ontzettend boos. Waarom? Vrachtwagens in zo'n stadje, dat kan toch helemaal niet? Waarom niet? Nou, dat is toch niet voor het aanzicht van het stadje. U bent heel boos? Ik ben, op zijn minst gezegd, geheel niet blij. Dat doet u veel verdriet? Nou, is dat ook weer niet.